Dan zei Karel Fiddeleers net tegen mij. Golven, dat is kultse voor rieke, gries, gepensioneerde lui die te lui zijn om zich te buken. Ik zeg aan Karel, wie lang golfst toe alle? Want op vandaag golf iedereen, hè? Zelfs Jury van Gelder. Daar hebben ze helemaal omgeturnd. En Joran van der Sloot in Peru. Ja, golf is de enige sport die ze met handboeien om kan doen. En er wordt ook vuil bij gelogen. Of pak Nigel de Jong. Nigel de Jong, de golf ook. Hij heeft er eindelijk een sport hoe het handicap van de tegenstander al voor de wedstrijd bekend is. Ik hoor je al denken, elite. Ja, we hebben bij ons op de club ook zo'n heukske waar die elite zit, hè. Veel nummer dat de ballenbak. Zit er een tegen mij, kolft jouw vrouw ook? Ik zeg, niet meer. Hoezo, zei het er? Ik zeg, omdat de kleine van ons nu boterhammen net. Maar voor de rest heel normaal lui, hè. Ik stond laatst aan op een parkeerplaats met mijn laatste nieuwe Mercedes 783 XLS Comfort Deluxe. Vuurbandplat, ik ben met het reservewiel dronger aan het rijden. Urgenens boven mij, kabang! Steekt de voorzitter van de golfclub daar met zo'n plevuus. Ik zeg aan, hè? Ja, zei het, stoedig de wielen klauwt, zo beeg mij de radio. Heel normaal lui. Want de kunst bij ons niet zo bij de golfclub. Er wordt gescreend, het systeem PVV. Maakt niet uit wat ze gedaan hebben, ze het maar verteld. Er lopen de figuren op een golfbaan. Let aan, ik ben aan het oefenen. Stop achter mij zo'n blauw kerkje. Met heel groot erop Marshall. Ik loop er naartoe, ik zeg, en kooiboy, peert krank. Vraagt de sheriff aan mij, wat is die handicap? Ik zeg, wie vermoeite? Nee, zegt er, heb je zeker wel een handicap? Ik zeg, ja, ik heb een golfplaat. Vrouw ook. Ik zeg, niet meer. Hoezo, zei het er? Ik zeg, omdat de kleine van ons nu boterhammen net. Maar voor de rest heel normaal lui, hè. Ik stond laatst aan op een parkeerplaats met mijn laatste nieuwe Mercedes 783 XLS Comfort Deluxe. Voor Dan zei het Karel Fiddeleers net tegen mij. Golven, dat is kultse voor rieke, gries, gepensioneerde lui die te lui zijn om zich te buken. Ik zeg aan Karel, wie lang golfst toe alle? Want op vandaag golf iedereen, hè. Zelfs Jury van Gelder. Daar hebben ze helemaal omgeturnd. En Joran van der Sloot in Peru. Ja, golf is de enige sport die ze met handboeien om kan doen. En er wordt ook vuil bij gelogen. Bandplat, ik ben met het reservewiel dronger aan het rijden. Urgenens boven mij, kabang! Steekt de voorzitter van de golfclub daar met zo'n plevuus. Ik zeg aan, hè? Ja, zei het, stoedig de wielen klauwt, zo beeg mij de radio. Heel normaal lui.
Want de kunst bij ons niet zo bij de golfclub. Er wordt gescreend, het systeem P. Of pakt Nigel de Jong. Nigel de Jong, de golf ook. Hij heeft er eindelijk een sport waar het handicap van de tegenstander al voor de wedstrijd bekend is. Ik hoor al denken, elite. Ja, veel hebben bij ons op de club ook zo'n heukske waar die elite zit, hè. Veel noemen dat de ballenbak. Zit er een tegen mij, kolft jou